Oké, dat klonk heel mooi. Thijs, kom er maar eens even bij. Laat die mooie trombones even zien. Dus even van de zijkant zo. Laat eens even zien hoe groot die is. Kijk, is even groot als Thijs zelf. Vertel jij eens even, hoe lang heb je al les? 8 weken. 8 weken, kijk, kun je nagaan. Ja, het zijn allemaal jonge talenten hier bij de muziekvereniging. We gaan eens even kijken naar meester Mink hoe hij het vond. Jongen. Het is gek, ze komen straks met de kinderwagen binnen en dan met een toeter erbij. Ja, een biedering kan, hè, een biedering.